Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Fjouwe kick-out op Ian Dye. Dat had ze in Rio net van me gekregen, maar in Friesland wel. Goeien en welkom bij het laatste scootjesjournaal van 2016. Dat je het van de Iselmar bij de Lemmer komt. En het stiet vol slijn in het teken van de kampioenen van de IFKS 2016. Vanzelfs giet de meeste omtinken uit naar de winnaar van de Grutte A-klasse. Dat is Klaas Peres van Makkum. Maar ook al die orenkampioenen in de C, B en Lietse A-klasse komen rom on bod in deze uitsturing. En we hebben uw beste analist Age Veldboom aan tafel zitten. Dat alles na de beelden van de gladiators of de IFKS. Sueño cuando era pequeño sin preocupación en el corazón. Eigenlijk een waardeloze laatste pot, maar we hadden zoveel ruimte dat het dat allemaal wel goed ging. Ya no te creo, ya no te deseo. Solo te veo. We waren als laatste over de start. We zagen dat Talsma ook de verkeerde slag had gepakt en toen wisten we het eigenlijk al. Ja, kampioen. Kampioen, ja. Ja. Sofía, sin tu mirada sigo, sin tu mirada sigo. Dime, Sofía, cómo te mira, dime cómo te mira. Dime, sé que no, sé que no, sé que solo, sé que ya no soy yo. Helemaal geweldig. Nou, of jou een keer 1 winnen en een keer 2. En dan ben je er nog Sicilië en dan ben je 1 en 2, dan kan je in. Het zit heel veel bij elkaar. We in de superstart. En dit is dus Wien. Wij kennen geen dreven maar het zeil. Dus volgende zeil onderin, we zijn gewoon niet knald. Het is geweldig. Todo ya pasó. Sé que te Was maar beatmaatje in die A-klasse. Dat hoop ik al, ja. Maar we zitten in ieder geval erin. Dat is wel helemaal geweldig. Het is een brede ritje, allemachtig. We zitten ermee in en ja, voor de strijd. We hebben gewoon alle strijd van alle kanten. Ja. En die horen, die konden hutteren dus schijnbaar. Dus ze kwamen dus oprennen. Ze konden 3 keer de pak en de tonnen krijg behelden. Nou ja, dan komen ze hut op de een. Maar dat is wel even pittig. Net zo goed voor de headslag? Ja, dit gaat wel een periode van je leven, ja, zo'n wedstrijd. Ja, dat wie Pieter Hilles Tjulker, de winnaar van de Lietse A en Walter de Vries van de B-klasse en Daan van der Meer van de C-klasse. Maar alle ere giet eigenlijk ik net uit. Klaas Peres, de winnaar van de A-klasse. Hoe spannend wie het voor die deze dag? Nou, dat was wel heel spannend, ja. Toen we van de morgen wekker wind, hier zei ik al tegen mijn vriendin van nou, dat je ook wat spannender dan andere dagen. Ja? Dat is ik net vreemd. Hoe viel is dat dan? Ja, veel best een beetje onrustig. Nou, en probeer dan maar een beetje de rust te vinden en de morgen dan lang. Nou, je alweer pas het wetter op. Ja. Even bij de C-klasse zijn en bij de B-klasse zijn. Zien hoe de baan erin leidt. Ja. Probeer een beetje rustig te blijven en dan lekker chillen. Ja, Wiels Jussen nog zei, dus we binnen underdog. Ja, dat winnen we de hele week wel een beetje. En dat ging best. Maar ja, je moet het gebeuren. Ja, als je goed voor die is als een keer kampioen wordt worden en ze is af voor, dan moet het gebeuren. Joh. Ja, nou ja, het gebeurde. Dadelijk zullen we hoe het hier. Agedo, ik ook eens trouwens, hè? Want deze joet, ik woon. Ja, Lietse A, Zwanneblom 1. 1. Nou, Ja, dat is ik een fijne dag dan. Ja, geweldig. Ja. Maar sokken het win dan dat de Zwanneblom het altijd goed. Ja. Want ja. ik zag het in 2004 ben we kampioen worden en toen sloegen de oren goedjes om en dan zielen wij terug. Dus zag het met het haast waaien, omdat het schip zwier is. Ja. Huddewien. Dat Ja, weet. zeker. Ja, het is een mooi windje. Ja. Is dat lekker of net?
Ja, wij maaien er altijd voor. Ja. Dat, zeker. Ja. Wist zit nou hier, maar die bemanning, die is daar, hè? Ja, in de Lemmer, die bij ben de nog in het Sluis. feest. Ja, daar is het grutfeest. En bij feest is Ander Faber. Vanzelfs, je hebt de Frieske vlaggen in de top hingen. Hier is het feest, hier op de Lemmer. Met alle scootjes die in de prijzen vallen binnen feest vieren. De bemanningsleden gewoon lezen in het wetter, die ziekje verkwolling. Er is muziek. Het is hier nog lang het oren, hier op de Lemmer. Ja, wat ziet dat er inderdaad fantastisch uit. Daar is het feest. Daar moet je wezen, Klaas. Nou, nog een liedje jaloer en dan meester hinnen. Dat durf ik zeker. Ja. Wat Hij is... heeft al in het wetterlijn. Oh, hij is Ja, niet ik heb beter, alleen zwom. Ja, we kwamen voor de sluis en we lijnen aan. En dan is alle winnaars eigenlijk die gaan op boord. Die worden, huppakee, Ja. U-boord. Lekker op boord, Ja, is je dan. ja. Standaard. Even een De frisse- bemanning gooit de skipper erin. Dat weet er van tevoren. Ja, dat is een Ja, traditie. ik ben er voor ons sprong. Ja, Ik oh, ben dan oké. is het zelf Ja. maar even dingen. Ja. Maar wat ziet dat er dan fantastisch uit, hè? Dat alle jaren bij die sloes bij elkaar komt. De hele vloot die binnenkomt en dan ja, de winnaars en ja, de muziek erbij en al dat publiek op elkaar. En dit was fantastisch. Ja, fantastisch. Maar er moest nog wel wat gebeuren. Zou het wedstrijdverslag dan? Ja. Oké, komt-ie. Maar 2 punten verschil tussen de nummers 1 en 2. Ken het net hoor zoals dat het een spandoend knoping wordt. De 6 gebroeders van skipper Klaas Cuperus had de meeste scoren. Maar heel kwart erachter stiet het Zwarte Wief maar Jaap Hofstee aan het helmhout. Het komt Joet aan op stuurmanskeusten, want er stiet een beste zuidwestenwien op Ieselmaar bij de Lemmer. Maar Wienkreft 4-5 kinder volop zield worden in de Lemsterbaai. En de startlidje en dat de 6 gebroeders van Klaas Cuperus er goed bij zit. Ze zitten in de voorrij van het wedstrijdveld. Maar waar is het Zwarte Wief bij de start? Nou, achter de 6 gebroeders, skipper Jaap Hofstee kiest op wij naar de bopperste tonnen een orenkoers. Ze matten wat vanzelfs om van die makkemers te winnen. De koppositie bij de eerste tonne is voor de Emanuel, maar skipper Marijn Alsthoorn. Op een goede start voor Alsthoorn en zijn bemanning. Ik de aanroende dagen zitten ze er altijd goed bij. Als tweede giet de strijdbur van skipper Sibo Siesling om de tonne. De 6 gebroeders die gaan als zegde. Cuperus en zijn bemanning hoegen haar nog geen zwargen te maken, want het Zwarte Wief die volgt het achter haar. En hier dan een oersjog van het veld in het Vaderwiense rek. Ze gaan op wij naar de onderste tonne die het Vaderdiek van de Lemmer leidt. In dat rek liep het Sibo Siesling er op de Ieselmaar heel terug in het zakje. Ek de uit en thuis van skipper Florian Zwart kun je voorbij de strijdbur gaan. En dan maken we een spronkje in de wedstrijd. Hier wordt het een chaos bij de tonnen. Elke niet lieke takkelijk aan te komen. De makkemers lissen er correct voor. Ze kunnen mooi vaart om die tonnen heen. Dat slag het arend wissen de boer en de 3 gebroeders net. Hij helpt de tonnen net in 1 keer en mat het nog eens een keer beziekje. Maar waar is het Zwarte Wief? Hier zielen Jaap Hofstee en zijn bemanning. Ze lissen een aardig eind achter en dat is hoe betjutten dat Klaas Cuperus en zijn Molly op kampioenskoers lissen. Een route letter is het toch weer oors, dan leidt het Zwarte Wief weer voortendadelijks achter de 6 gebroeders. Ze lissen maar zijn beiden in de middenmoord. Maar de 6 gebroeders matten er wel om tinken dat ze net via de voortzakje. Want dan kan het wezen dat het Zwarte Wief de leiding in het klassement pakt. Die verband met de A-trek van de minste wedstrijd. Eén ding is wis. Liek als in alle orenklassen is het ik in de A-klasse ook griezelijke span. De 2 klassementsleiders zitten kwad achter elkaar en het Zwarte Wief voegt maar 1 plakje te winnen en ze bent virtueel kampioen. En daarom zet Jaap Hofstee de onval in op de 6 gebroeders. Ze beziek je mijn man en macht dichterbij te komen. En dan naar oorloeren varen leidt de finish erin Marijn Alsthoorn en de Emanuel. Die winnen. Onbedriegen naar de oerwinning. Ze eindigen het kampioenschap met heel goede dagen. Toen ze die op de Tjoekomar wonnen ze ook al. En tweede wordt dan Sibo Siesling met de strijdbur die toch nog een inhelslag maken had. Florian Zwart van de Utertus eindigt als tredde. Maar waarom naar het klassement? Het slag het de 6 gebroeders om de vastsprong op het Zwarte Wief te behouden. En dat betekent dat Klaas Cuperus met zijn bemanning de nieuwe kampioen is van de IFKS.
Ja, wat een ontlading, Klaas. En dat jouwt ik wel aan dat het toch behoorlijk spannend weer. Ja, zeker. Ja. Want juster vreeg ik het aan Jaap van show je achterom. Waar bissen? Hoe hier staat Joet? Want dan moesten ze het gewoon echt goed in de gaten houden. Ja, we moesten het in de gaten houden, maar ik wing er nog om zelf echt machinaal met skip bezig te bloemen van blues lekker onder me varen en de iedereen zit daar goed en ja. Want ze kwamen op een gegeven moment, nou ja, je ziet een hartstikke dicht Ja. bij elkaar. Je ziet hem er wel hield hij het voor. Dus dat wie op hemzelf nog wel mooi. Maar op een gegeven moment maakte je hem de hege slag, zei ze maar. Ja, wij zijn de goeie slagste die ook in. Gewoon Rosillen. Ja, en zij keerden door de koers. Ja, logisch. Ze moeten aanvallen. Ja. Dus dan moest je iets proberen. Ja. Dan moest er net achterom bluesen. Maar zij waren er net beter van. Nee. Wij zeggen, nou, we hopen nou dat dat zou gebeuren natuurlijk. Van, nou, goeie slagbloe varen en dan blues ervoor. Ja. Dat gaat misschien wat groter. Zou je weer wat Jaap de season net? Ja, graag. Ja, mooi. Het ziet er even net in het begin wat te volle wind voor ons. Dus het wordt te vlagerig en daar komen we moeilijk mee omgaan. Letter vlakken verhouden en dan wat meer in de maag met het begin. Dat voelen ze een beetje jou. Klaas Couperus, de nummer 1 van de 6 gebroeders, die zei: ik zie het bij Tierden wel even met trillende handjes achterop. Ja, nou, dat zie ik nog net, maar we proberen niet te halen, maar dat lukt gewoon net en dat is gewoon jammer. We konden er moeilijk uitschouwen in het begin, dat is zo jammer. We hadden een constante windsessie, wie er niks aan de hand was, maar nou, geen moeite mee. Dat is een leerpunt voor hier. Maar baal ze nog een beetje of best wel blij? Wat overheerst? Nou, eerst baal je, maar ik ben ook hartstikke blij natuurlijk. Dus dat hier wel nooit verwachten. Dus we zijn straks mooi in de kalk. Maar het dweilorkest komt van de 10 komt er even bij oplopen. Dus dat is altijd hartstikke mooi. Dus hoe dan eigenlijk het weer een groot feest? Ja, dat wordt het sowieso. Ja, het wordt sowieso een groot feest. Age, hoe heeft het nou hier naar zitten te zien? Wie het voor die spannend? Ja, natuurlijk, want het is ten eerste maar die harde wind, hoe ze daarmee omgaan. Want die grote skippen, ja, een peer hier een goed reef, maar ik een peer heel wijd er even eruit. De wind die gaat wat lezen, hè? Ja. Je mag ze er net uit hellen. Nee, we hebben er even in houden. Okay. Hebben wij in twijfelen? Ja. Houden we maar in. Want dan ren je een risico. Ja, zeker. En wat Jaap Hofstede, ik zei, die hadden er echt moeite mee. Die konden het net afschouwen. En dan ging er scheef en dan hing het erin. En als Jos, dan krijg je geen gang meer. Nou, dat hier de Engelina smelt de kop van de moe en ik. Ja. Elke keer scheef hing je, klapper je maar die zeilen. En dan weer los en dan weer doorheen. Nou, dan stiert er echt wat te volle. Ja. Maar dat maakt juist die streetjoert zo mooi. Ja, maar wat weer het ongelooflijk spannend in al die klassen trouwens. Ja, van de morgen de C en de B had ik net helemaal mee gekregen. Nee. Even wel, maar dan moeten we zelf kleermaatje. Ja. Dan moest ik met de studenten uit Greenswerd het wet erop. Ja. Nou, de C-klasse, daar komen we dadelijk, want dat is een verhaal apart, komen we nog even op waarom. We doen eerst de uitslagen en het klassement van de A-klasse. De Emmanuel van Marijn Olsthoorn wint Joet. De Striedber, hij doet het op het grote wetter toch weer goed. Sibo Siesling, uit en thuis, treien, knap. Het dorp Jestermar vierde, Binder, ik hield dit weer goed bij. Wilde Wietse, vijfde. De jonge Jasper, zegde. De 6 gebroeders, het wie genoeg, Zonde. Het Zwarte Wief, 8e, het wie net genoeg. Grutte Pier, 9e. De Eelkje Twaat, 10e. Lietse Lies, 11e. De 3 gebroeders, 12e. Hoop op zegen, 13e. Rade Roek, 14e. De Jonge Rijn, 15e. En de Eenvoud eindigen op het laatste plak. Brengt me bij het algemeen klassement. Nou, het is duidelijk. 21 punten, Klaas. En de nummer 2, 22 punten. Jaap Hofstee, wat dicht bij elkaar. Dan valt er een gotje. Maar vrouwtje Ozinga-Meijer die het kampioenschap zo goed begon, maar uiteindelijk het net redden. Of, nou ja, in elk geval vol het podium treien. Sikke Heerskop 4e, Sibo Siesling 5e. Tony Brundel zegde, Gele Tadema, Zonde, Marijn Olsthoorn, 8e, Florian Zwart 9e, Arend Wisse de Boer 10e, Lucas Bauma 11e, Michiel Kalsbeek 12e. En dan krijgen we de degradanten Jeroen de Vos, Erik Jonker en, Treien degraderen er. Erik Jonker, Remy de Boer en Paul de Koe, die degraderen naar de B-klasse. Nou, je zegt het in het filmcall. In de C-klasse is de singulier kampioen geworden de jonge Jan Twadde. Daar komen we dadelijk op waarom. En de Grietje Opens met Arjen de Jong waren tredde. Zij promoveren naar de B-klasse. De Goede Verwachting
Walter de Vries, je zegt naar Mikkel, dezelfde rust met Arnold Venema en de woeste Arne met Wietse Heerschop, die promoveren. De degradanten in de B-klasse binnen de twee gebroeders, de Verandering en de Ierden. Jan Overwijk, Sint Bekkema en Noortje Goedemoed. En de Engeline Smeltekop, de Hoop op Welvaart en de Lietse Jennewoordsters. Dat binnen de top 3 van de Lietse A-klasse. Maar je weet intussen wel, die kunnen net promoveren of degraderen. De C-klasse. De jonge Jan, die vader van het laatste naar het eerste plak, tochten ze. Of ze tochten dat ze tweede waren. Toen waren ze uiteindelijk eerste, want de nummer 1 hier een valse start had. Ja. En waren dus net eerste. Nee. En waren de jonge Jan eerste. En wie zij dus de kampioen. En de singlier, die hier net jongen, dat die H, ik weet even zijn de naam net, maar dat die dus een valse start had hier. Dus die tochten, wij zijn kampioen. Maar daarna waar het verhaal nog gekker. Het verhaal. Nou Daan, daar sta je dan. Ja, dit is even balen. Dit is zuur. Ja. Nee, we dachten dat we hem al binnen hadden, maar dat was niet zo. Vonger Talsma heeft een hele mooie knappe wedstrijd gevaren. Van achter helemaal naar voren. Uiteindelijk toch nog tweede geworden. En de Ale die vast gestart en dus geen eerste. Dat betekent dat wij voorlopig geen kampioen zijn. Eigenlijk ben we kampioen, maar we moesten keurd worden gekregen en toen hebben we een protest gekregen van de commissie. Want? Ja, we hebben een foutje maken in administratieve handelingen. Het stelt net zo voor, maar het is een administratieve fout? Ja. En dan zou je een kampioenschap op verspilling kunnen vangen? Ja, op dit moment wel, omdat dus puntentelling dichtbij ook al uit, maar de singlier. Heel zuur en bizar dat het op deze manier zo gelopen is. Ja. Kind dus best dat ze om 4 voeren wel kampioen bent, omdat Vonger een protest had. Ja, ik ben 20 jaar ouder in 1 dag. Dat is niet normaal. Eerst kampioen, dan weer niet, dan weer toch weer hoop. Dus nee. Allemaal heel apart. Ja, heel apart weer. Maar uiteindelijk is de singlier Maidaan van der Meer de kampioen van de Lietse, van de C-klasse. Omdat Vonger Talsma dat protest verleer en daardoor disqualificeerd is Joert. En hij is wel tweede eindige, dus hij promoveert wel naar de B-klasse. En dat brengt me bij Andor Faber. Die staat bij die klassen. Nog hield hij het in het feest, want dat gaat hier even vol terug. Het is behoorlijk druk, de zinneskien, de meesten gaan naar hun zin. En ik sta hier bij 2 kampioenen, die van de B-klasse, Walter de Vries, en die van de C-klasse, Daan van der Meer. Ik begin even met jou, Walter. Kampioen, wie de midje, want ja, je wint vanzelf het begin van de midje kleer. Feestje viert? Ja, we zijn al druk aan het feest vieren geweest, dus je hebt het wel. De makers staan alleen op een boord en het is hartstikke super, het ding wel een hele belevenis. Maar dit waren erbij. En je doet het al voor het, hoor? Ja, zeker weten. Zo'n mooie wien dat we hier, dat we een prachtige dikke in de 4 gewoon, denk ik. En dan lekker gewoon de eerste worden, nou, super. Ja, kan het beter. Je bent verliezen, je degraderen uit de A-klasse. Nou dus naar hier al waarom. Dat wie het doel van je dit seizoen? Ja, tuurlijk. Ja, dat wil ik heel graag. Daar droom je van. En dat slagen, dat is helemaal geweldig. Ja. En dan heb ik nog door kampioen te worden. Ja, super, echt. En ik heb er voor. Wat wordt nou de verhoring om volgend jaar net weer te degraderen? En in die A-klasse te blijven? We zijn al zoveel aan het trainen geweest en skip hebben we aan het praat gekregen. En soort dingen die gaan nog beter dan het vorig hier ging. En dan die niet de flow weer te pakken, dan moeten we wel iemand wat rondzetten. Dus dat komt heel nog goed hoor hier? Jazeker, ik ben van overtuigd. Lokweens, kijk geniet van het feestje. Door wij. Dan ga ik even naar die Boorman en dat is Daan van der Meer van de Signalier, ek de kampioen Joert. Maar ja, we krijgt al Dekkie een beetje een heel raar scenario voor haar. Hoe hast die oerkes belibben dat je finishten om te protest kwamen? Ja, toen we finishten, toen dachten we zijn kampioen. We waren ervan overtuigd en die kwamen ook aan boord en een feestje gevierd. En een kwartier later komt op de Twitter van Ale is niet gestart. Zijn geen eerste geworden. En, toen was de jonge Jan tweede en toen was het even heel zuur. Maar hoe win die oeren dat je wachten moest op het besluit van de protestkamer? Nou, ik ben hier een rondje gaan lopen. Gewoon lopen en dan gaat de tijd snel. Nou, toen kwam het protest en jonge Jan had kennelijk verkeerde zeilnummers opgegeven. En dat is heel zuur voor hen. Ze hadden een fantastische pot gevaren vandaag. Echt waanzinnig. Van achter helemaal naar voren gevaren. En
Nou ja, het is ontzettend zuur dat zij er nu niet zijn. Maar ik ben heel blij voor ons. En nou, wij zijn ook 3 keer eerste geweest. Dus nee, ik sta hier als ontzettend blij man. Mag het naar Sam dregen met je, met misschien de ontlading nog volk Rutte? Ja. Toch wel? Ja, dat is echt een rollercoaster. Up, down, up, down, up, down. Dat is niet normaal. En dat in die eerste jaar, hè? In je eerste jaar in de C-klasse voor de dadelijks kampioen. Ja, eerste jaar in de C, maar hiervoor 2 jaar in de Elite A. En ja, daar hebben we hoop geleerd. En nou, een goed team, goede zeilers en allemaal hard voor ingezet. En dan nou, ja, een heel mooi schip erbij. Dan wil het wel. Ja. Dus Jim Sellertak om hier uitkomen in die B-klasse. Ja, weer een stapje heen. Daar doet het toch voor om te promoveren en op dat hoogste niveau te komen. Ja, tuurlijk. Ja. We gaan nou ja, goed, kleine professionaliseringsslag slaan en wat vaker trainen. En dan hopen we ook in de B, in de top volgend jaar mee te kunnen doen. Ja. Hoe lang gaat die jongen van Jim nog door je? Dat weet ik niet. Heel lang denk ik, hè? Ja, heel lang. Ja. Daar van de Meer, Lokweesken en geniet ervan. Ja, is goed. Dat we daar van de Meer van de Singelier dit jaar efter mij dat feestje nog wel even terug vieren. Ja, en ik denk dat er wel meer scootjes dat feestje terug vieren. Age, ik kom eerst even bedijen, want het is alle jonge mensen hè, die kampioen worden. Ja, deze club van Daan van der Meer, die kwam. Ik zit vorig jaar nog bij u in de elite klasse. En nou, de KL, Marijn Olshoorn, die zit maar een hele ploeg jongelui. Ja, en nou ja, in de elite klasse ik nog meerdere teams, of van studentengroepen of een vreunengroep. Maar alle jongelui, 10 jaar, 20 jaar, man met grieze koppen zoals ik. En nou, de jeugd. It's the new generation. Ja, maar ze zielig goed. Ja. Het zo goed. Deze jongen, 33. En hij is hier kampioen van de A-klasse. Ja. Nou, dat is geweldig. Ja. 33, toen ze ook geboren werden, wie de IFKS al onder gang. Toen moest er nog komen. Ja, zeker. Ja, fantastisch, ja. Hoe oud is die bemanning gemiddeld, Klaas? Ja, wij zitten denk ik wel een beetje tussenin. Ik denk dat meestal wel tussen de 24 en 40 zitten. Eigenlijk een hele jonge ploeg eigenlijk. Ja, op zich best een jonge ploeg, ja. En hoe is dat dan om skipper te wezen? Nou ja, treintrieder is ik ben net super jong. Nou, ik vind dat mooi. Ja, wij vinden dat jong. Maar hoe is dat om zo'n skip en zo'n team om te sturen? Ja, dat gaat hartstikke best. Het team zei al je is een skipper, dus was het ook zo erbij. Ja, dat is en wel... dat vind ik fantastisch van het team. Als kent ik nooit zo goed rennen. Nee. Als het aan boord net iemand heeft die de baas is, dan wordt het een soort zit, denk ik. Ja, maar het was razen roppen of maar het wel eens nee, gewoon... dat valt eigenlijk reuze mooi. Dat vond ik zo mooi deze week, want we dienen eigenlijk boven verwachting. En iedereen bloedrustig. En voor de start 1 praat je maar al. En iedereen de koppen erbij. En gewoon lekker zielen. En ze zijn stront van het ik bezig. Dat is de hele kampioen in A-klasse. Ja. Klaas je maar heel constant zielt. Ja. Want net 1 dag overwinning. Nee. Dat zal de 0,9, maar er staat geen 0,9. Nee, die hebben we net hellen. Nee, maar ik Jaap Hofsteen net, hè? Nee. En dan dus de top 2? De hele list hindersjars 0,9, dat zijn alle keer meestal maar een dagoverwinning. Ja. En dan staan ze midden in het veld. Dus dat jouwt ik om dat elke ien in die A-klasse hartstikke goed presteren kan. Ja, dat weet het eerlijk zeker. Ja. De skipper in alle hut. Dus het is goed uit de start komt, het is lekker haast hetzelfde als bij de SKS 14 dagen in. Ja. Goed uit de start. En ze zijn vrij en de shots zijn net weer. Nee. Wat voest van het niveau dit hier? Supergoed. Echt weer supergoed. Als je sjoggens aan die joert met sokken de win. En er zijn geen onervaringen en het gaat goed er binnen. Sandai als op Ichtenbregen. De protestcommissie zei, de hele dag zullen er meer dan 60 schepen. En we hadden geen protest kregen. En dat vond ik mooi. De protestcommissie zei, dat is een compliment aan de skippers. Ja, dat vind ik geweldig. Ja. En dood trouwens, want we hier eerder van de week al horen, wat moeten de kwesties blijven? Je het weer, hè? Mooi ervoor. Ja, we werden elke niet bij elkaar. Moest het net opzitten. Nee. Of twijfelachtig wat kerst er voorlangs, kerst er achterlangs. Nou, laten we er maar achterlangs in. Ja, er zit een bepaalde voorzichtigheid in. Ja, een bepaalde wel, maar als het duidelijk zelfs juist, ik ken er lekker voor langs, dan kies er ik zeker voor langs. Ja.
Nou ja, dat lijkt het meer logisch. Ja, maar ik denk wel, als hij in alle klassen just in het wedstrijdveld had de Empire-regel toch de meeste keer wou schrikt om dan toch van, ik twijfel hier een beetje, Het lekker het maar wel voorlangs invloed gooien, ja, had. draai je maar onder of ga je naar achterlangs. Ja, het echt invloed had, lester ik op? Nee, in principe hebben wij er net op letten. Nee. Gewoon zelf verstandig wezen en op die erachterlangs gaan of eronder draaien of die fout hij aan, wat nodig is. En je hem startjoert, wie ik al geen drokte op zitje, vrij en gaan. Ja. En daarom kwam je hem de boppen uit. Ja, wij plannen een beetje bovenin starten. We zeggen altijd heel dat druk is worden op 1 minuut van de start. Alles wie inkludt, maar schuld. Laten we dan wat naar beneden, onder is voor een gigantisch gat. Dus dan kan je de laatste minuut schip laten vallen, gang zielen, scoren aan, vol gas over de lijn gaan. Jongen, koppie, die Klaas. Zij is het. Nee, Ja, heel ja, mooi. ja. En dan mijn saffelen gang. En dan kerst oostag en dan koers naar die boppetonnen. Ja, dan Ik wil naar die bemanning, Klaas. Tenminste, ik Hartstikke neem leuk. aan dat Andor bij de bemanning is. Oh nee, we zijn met wachten Lisa. nog even, Simone. We wachten nog even. We bouwen de spanning nog een beetje op. Ja, we hebben zelfs al die jorenklassen. Hè. Ik de Lietse A-klasse, dat is minstens zo belangrijk als die A-klasse. Dus steen ik bij de winnaar daarvan. En dat is Pieter Jelle-Tjulke. We hebben ook deze week jaren jongen. Toen steen je er een stukje beter voor. Je had nog wel spannend maken in die laatste dagen. Ja, nou, we hebben Joet in een regenwedstrijd. We hebben er wel klauwen aan. Maar we wisten dat we achter de nummer 2 en dat hij net de eerste worden, dan konden we het kampioenschap net verschieten. Dus we hebben een mooie start en we winnen er goed uit. Maar we hadden even een paar slagjes verschieten en daarna hebben we achter een mooie zielen bleunen en hebben we hem even een gek gemaakt. En nou, machtig mooi toch? Maakt het dan uiteindelijk ook net uit, hoeveel als het wist. Want het gaat uiteindelijk om die titel. En dat is hier wezenmeest. Nou, daar gaan we natuurlijk om. En ik bedoel, we hebben meisje beiden laatste, dan werden wij nog eerste. Dat weer heel mooi dat wij zo vier vooruit staan natuurlijk. En we willen hier in de kom en dat is machtig in het feest natuurlijk. Ja, fantastisch. Eerst hier in Lietse A en dan Futsa rammen. Ja, dat is machtig. Het is inderdaad in eerste jaar ook als skipper. Hier staat nou aan het begin van het seizoen in het varje toch dat je hem echt meid was zoeken om dat bobbelste plak. Nee, nou, net zo goed als het nou gang. Dat ik net dromen wat. Nee, eerlijk weer net. Want wij hebben goed zield in het voorseizoen, maar nee, zo goed als nou, nee, dat ik net waarom het wat. Nee, machtig mooi. En wat wordt nou die belening? Want ja, je kind dus net omheen. Je zit boen on die Lietse A. Wat wordt nou je belening van deze topweken? Ja, een mooi feestje in de feesttent natuurlijk. Hè. Dat zal de grootste belening worden. En volgend jaar, dan hebben we ervoor. Ja, kampioen worden is net zo moeilijk, maar kampioen blijven. Dus volgend jaar dan geven we het ook mooi volgas voor. Ja, machtig mooi. En het is ook wel nog aardig, hè? Want het is een jubileum hier voor het scootje, voor de Engelina Smeltkoop. Ja, zeker. De eigenaren, die ben 30 jaar eigenaar dit jaar. Dus dat is mooi dat dat dan beleend wordt met mijn kampioen. Ja, dat is fantastisch. Dat je een kampioen wordt op dat hier. En dat is voor die meesten ook mooi. Het zijn de eigenaren en die zwaar voor het schip, dat het schip er is en wij zwaar voor het onderhoud. Maar ja, machtig mooi. Ja, super. En dat voor die in die eerste jaar als skipper. Ik jou die een hoornpie die jullie zoeken. Toen ben je kampioen van de Lietse A. Lokweesken en een heel mooi feestje, jongen. Dat komt wel goed, denk ik. Ja, dankjewel. Ja, dat feestje zullen we maar redden. Dat komt wel goed. Bij de Engelina Smeltenkop komt dat jongen dus wel goed, maar dat feestje. Ja, waar is dat feestje? Hier is dat feestje. Ja, zo'n Lietse A. Nou, daar hebben we het deze week al over gehad. Die kunnen net promoveren. Nou ja, dat doe ik net. Dus eigenlijk is dat... nee, toch? Nee, zij is het. Wij hinter even over hebben. We hebben deze week ook al over de gewichten dat te verhoren is. De umpire. Zoen er nou nog meer vernijings komen kunnen? Werd toch Het stiert nooit stil. Van de weken op Palavermorgens weer de vraag, en dat weer van Ian Scootje, maaien we ik van die Lietse eerke zien. En dan de fokkenist die had zo'n eerke in. En de skipper achterop die had een Liets microfoontje. En die zei: nou klaarmaken, want we gaan nu overstag. Nog even 2 scheepslengtes. En ja, Klaas, ligt het niet wat? Even vieren en een beetje helden. Ja. Nee, dat gaat wel een beetje te vieren, denk ik. Ja? In het goed te zien, ja. Ja, ik vind het. Ja, en bovendien is het afstemd, want het zijn elektronische hulpmiddelen. En er is al praat, elektronische hulpmiddelen doggen we net. Nee, dus dat zal er net in komen. Nee, dat maar nee, want dan je weet staan het op net. het achterdek. Rob stond even voor. Gerry!
Hij had net een zwieren stem. Wij hebben iets Zij voor helemaal niks. uitstellingen aan boord. We hadden de vakkenist op een hege kant zitten. Die loopt de scoort via de bolder, dus die shut mij altijd terug om. Oké, en de hoeft alleen nog maar zaterdag. Ja, die... Je hebt continu eigen contact? Ja, die shut, als ik het dreig aan mijn sturen, dan kan hij wat met de vakken Ja. doen. Oh ja, ik dacht nou misschien keert het dan van de ear naar de oor. Van de ze smelten de kazen, ze smelten de kazen. Maar, dat ken ik. Ja, die heeft er ook wel bij. Ja? Ja? De voorhouder, de stuurman in de ja, raad dat het had gewoon en in het, fases giet. Ja. Maar zeker. dan hoort eigen contact. Ja, klopt. En dan hem tekens, of dan hij weet gewoon... Ja, hij weet dan ook hoe ik aan het sturen ben. Ja. Maar dan vrees je om moderne ontwikkelingen. Maar dit wilde dan zo niet. Maar was een oortje en zo'n microfoontje. Ja, ik vind het jet er net bij. Nee, maar goed, de camera's. Heb je een camera aan boord, zo'n GoPro? Nee, nou, we zijn misschien voor volgende jaar zo'n ding op de rol Waarom maken. zou je dat willen? Ja, maar sinds dit hier in de protestcamp was mijn camerabeelden komen. Ja. Dus om het dan te bewijzen, is dat misschien wel handig. Maar ik zou het heel graag willen. Waarom? Omdat dat maakt de wedstrijd eerlijker. Als Ian echt bakbord, stuurbord zo'n situatie en het kan makkelijk en hij doet die wel een protest doen en zeggen, oh jongen, het komt makkelijk, wat een onzin, hou nou toch op. En even later denken, ja, hij zwaait met die reerte vlag om te drieën, maar ze die in het echt. Dan denk ik, ja, dat is toch net leuk. Nee. Nou, en dan wil ik graag zo'n liedje camera. Ja. Of die umpire. Maar die umpire ken ik maar op één plek tegelijk. Nou ja, de umpire hier van de weekend die zei van eigenlijk heb je wel treien nodig. Treien umpires, die het hele... Ja. Maar daar lig je heel de scheidsrechter bij voetbal ken ik net op 22 plakken tegelijk wezen. Nee, maar die had vaak Grense rug, en nog een vierde. Ja. Maar zou dat wat wezen, treien van die umpires? Dan moet je haast nooit meer naar... Ja? Ja, nou dan moet je hem dokken. dat jouwt niet. Met de ratje aan het regelen in Nationaal. Ja, dat zou dan... Ja, dan kom je in dat soort gevallen ik minder in die protestkamer. Het is net volgens de traditie. De traditie van scootjeshielen is... Zo is het spel, zo zijn de regels, zo gaan we het spelen. Iedereen kent het spelregelboekje. En dat nog wat fout... Dan pak ik meer de vlag, door hast het fout in. Ja. En als hij zei het akkoord, dan draait er een roensje. En zei het net akkoord, dan moet je... dan zul je elkaar naar de tijd. Dan in de protestkamer. Dat is wel zo, maar ik vind maar de umpire, het wordt er eerlijker van. Ja. Omdat hij toch op het juiste moment even in kan grijpen. Ja. We gaan naar die bemanning, Klaas. We zijn heel benieuwd wat die nou van die vinden. Ja, de vlaggen van Markham die wappert hier in het centrum van de Lemmer. En dat is vanzelfde maar hierheen. Dat kampioenschap wordt binnenhellen. En ja, juist wie ik bij de bemanning, nou ben ik er weer. Dat is voor haar een goed teken, want ze haar het dus opred. Maar hoe zenuwachtig win je hem nog van hem hoor? Juster zei je, valt er wat daar? Nou, weer heel zenuwachtig. Maar het ging best. Het ging best, hè? Ja. En Klaas zit in de studio, je hebt skipper vanzelfs. Wie die er van hem wat gereisd? Nou, hij zei het wel, maar hij bibberde er wel een beetje. Maar inderdaad niks. Het is goed komen en daar gaat het om. Maar bibberde er wel een beetje dat je hem vanavond wel had? Wie oors als oors? Nou, de spanning verneemt ze wel natuurlijk. De gezonde spanning. Precies wat de skipper hier zei. Ja, dat gaat helemaal goed. En we waren klaar, ja. Hey, wat jij nooit voor, hè? Wat denk je nou? Mooi feestje, jongen, denk ik nog. Nou, morgen nog eens even, denk ik, nog een keer door. Ja, huldiging vanzelfs in Makkum. Hoe wie Klaas Joert tijdens de race? Wie er wat restig? Ja, wij zitten dan voor op dek. Klaas zit achterop, die houdt de koers aan. Maar ik heb wel een idee dat we winnen heel rustig. En dat we ons motto ook rustig blijven. Hij begon net op je het CM te schreeuwen of zo wat Roos nooit doet. We hebben de hele weekend nog net mooi maken, dus we hebben een relaxed proefje en wij gaan terug. Komt goed. En morgen een feestje in Makkum? Dat dacht ik wel, ja. Dat gaat het best. Dan moet het Joen dus net te let worden, want dan moet je morgen heel betierd weer naar Makkum zielen, denk ik. Of valt dat voor mij? Nou, twee keer gaan we los. Nou, Joen en morgen, ja, 2 keer gaan we los. Zeker weten. Dat wordt alvast aardig, maar ik wil nog even naar een van de vrouwen hier. Je weet weet ik het hoe haar, want er is een afspraak. Dat begreep ik gisteren. Dit is de vriendin van Klaas, van de skipper. Wat wie die hem afspraak die je maken hier? Ik heb gezegd, bij de eerste 3 gaan we trouwen. Dus? Eerst dit feestje, dan de rest. Nee, maar nou ben je hem kampioen, dan Sonjexie, dan komt het volgende. Dat komt later. Oh, dat komt wel. Nou, dan weet Klaas dat bij deze dus echt dat er in de komende weken een keer een fysiek verwachtje kan van zijn vriendin. Ja, Klaas, wat hel is toch daar uit de boezem? Ja, ik wacht hier er nog even bij, want dan wacht je even het feestje af van
Het is de Van trouwring. Joert en Moon. Maar, Oh, wat dan? Maar je hem die eerst overleven? nou, dat moeten we eerst doorleven. Als ja? we dat opredden, dan kunnen we nooit weer gewoon... Een woord, misschien wel eens een aanzoek man, een doen. woord, hè? Zeker. Ja, maar dit wie de afspraak. Je hem zo'n trouwen als je hem bij de eerste Nou, twee... ja, mijn vriendin heeft het zo. Dus, Ja, dan mag ze ook nog ja dat zeggen. wil je net niet weten. Nee. Oh, hij begint hem nou even... nou, maar dat is toch die ring mooi, hest? Ja, daarom. Dat liep er al op, of net? Ja, zo is het. Nou ja, jongens, wat een feestelijk einde. Er komt een trouwerij aan. Een scootje, houdelijk. Hoe romantisch. En daarmee ben we haast aan de eind van dit scootjesjournaal aangetigd. Dank en door ik Klaas. Maar ik mag nog één man tegen tankzezen. En dat is uw cameraman, Thomas Overal. Thomas, de man die het jaren en jaren lang de prachtigste beelden maken het voor jou thuis en voor u in het Scootjesjournaal. Thomas giet naar Italië. Thomas, dus die is je rugts in Oemi. Ik hoop je dat stak om hier 3 weken vakantie neemt uit Italië bij. En dat is dan hier vakantie vierst met 3 weken scootjes in. Hij doet het omheen. Het is hij komt weer waarom. Tak hem hier. Maar daarmee ben we haast aan het eind van het Scootjesjournaal. Maar net voordat ik en Thomas, want het is net alleen nog Thomas, maar het is een hele ploeg hier van technici, schmink, productie, editing, die 3 weken verzorgen hebben. Zij zijn de echte toppers van de marn van Friesland. Zij brengen het scootjesziel bij jou thuis. We hebben het met alle liefde voor jou en uw prachtige provincie dien. Ontak hem hier. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.